Dan kan hij opblijven. Dan kan hij nog maar slag, maar dan is die vlees nog vast. Ja. Maar dat is zo niet. Die spoor is vast. En dan zat je op bloem en dan wordt je dat gerust. Dan komt dus. Ik dacht weer Fuck. Dat is net een kakbedrijf. goed is nog dat ja. En dat is toch al roeit in het daar bloem. Hoe kan het zo niet zijn? Hoeveel jaar dan nog? De hond kan krijgen. Dat was net die spoor kan vat. Donker is aan de kant. Is maar wat ik ook dat die mensen zeggen. Wat is er zo slim? Oké. En hier is die saddel. Dis manne wat lê en wag om geslag te word. Dis nie oorplaatjies hier in nie.